De Frieske David Goliath stoor 400 jaar op 21-jarige leeftijd onder pest. Een groot filosoof waard in de knop Brutsum. Eerst na zijn deer waard zijn belangrijkste boek uitjong. Zijn doel revolutionaire denkbeelden over het atomisme, waren letter toch grote thinkers zoals René Descartes oernam. Goliath waard vergeten, maar net toch elke keer. De Friese historicus Arjen Dijkstra, die lang onderzoek naar het leven en de betjutting van deze filosoof. We volgen hem in het spoor van Goliath, dat viert van Quanjem en Ljouwert naar de universiteiten van Frencher, Leiden en Utrecht. Het waren de roerige beginjaren van het Nederland van de 17e eeuw, die het eindigen in de onthalsing van Oldenbarneveld. Ta ere en nijtinkens aan de treffelijke jonkerel David Goliath. Je leidt de blom van de jonkheid beïerdigen. Goliath, in de maait die het zelfs uit het leven wijs kwot, wielst een stribben naar de heegste doelen, dat klassieke Rom in te beheljen valt. Hier begint het verhaal van David Goliath in Quanjem, een lieds dwarpje krekboppel Ljouwert. Hier watte hij, hier gaan we naar de kerk en hier groeide hij op. En hier leidt hij begraven. De deeën, die het onneerd verhevens een lang bestaan duldet, nam hem wij van de Ieren, om ter een sieraad wie, dat in de hemel thuis jedde. De Ieren koe ommers, zijn grutte jefte net om vetje. Dit is heel bijzonder. Er zijn maar heel weinig filosofen in Friesland dat we het graag van hebben. En de stien is een... ik vind het prachtig. Eerlijk weer, ik ben er echt van onder de indruk. Maar de fjouwe koppen en die jouwen de fjouwe levensfase zongen. Babbelen het jonkje, dan de jongeling, wat hij worden is. Meer is er net worden. De oude man, wat hij nooit worden is. En de deertskop. Dat is het teken van de deer vanzelfs. Hij is net heel uitbundig, het is net heel vaardig maken. Maar omdat hij filosoof eronder leidt, is het wel zo'n mooi ding. De heid van David wie een soort van ponghouder van de steden van Utrecht. Dat wie een goede baan. Hij kwam in de heegste kringen. Hij wie bijvoorbeeld een kunde van de stadhouder Prins Maurits. Maar in de jaren 90 doet David een periode aan wie werd hij beschuldigd van fraude. En hij moest vlechten. Hij vlechtte naar Friesland, naar Quanjem. Ik zit hier onder de vlier van de kerken. En dat is wichtig, want David die leidt je naast me, dat kies je zien. Maar verderop lezen zijn heid en men. En daar is al jaren net in je west om dat te bezien. Ik ga Fortendaal's beet. Dit is de stien van de heid en mem van David. Ik lees hier den Erensvesten David van Goorlen. Dit is dus de heid David. En Erensvesten betjut dat hij een wichtige man wie. Dus stiet je recht dat hij in oktober 1612 verstoren is. Dat is correct een paar maanden na David dus. En aan de andere kant, daar zie ik juffrouw Swop van Matana. Dat is zijn mem. En van zijn mem weten we net zo goed op welke dag of welke datum zij verstoren is. En ik denk dat dat aan de andere kant van de stien zit. Daar zou ik nooit naar zien.
Dit is prachtig. September section 14. Dat is vanzelfs net zo prachtig, want het is maar 2 letter. Maar het zit je wel. Toen David 8 jaar oud was, ging hij naar de Latijnse school in Ljouwert. Daar leerde hij Latijn en hij leerde wat redeneren, wat retorica. En hij kuierde van Matten naar Staten naar Ljouwert. Elke dag opnieuw. Tresor in Ljouwert, hier ken ik alles vinden hoe David gelezen is. Klopt, ja. Je hebt zijn boeken bijvoorbeeld. Correct. Maar hij heeft ook archiefstukken over David. Ja. En dit moet hem wezen. Dus dit is het werk van David gelezen. Hier kan ik in vinden wat hij over de filosofie zei. Correct. Daarom willen wij dat een lichaam al de laatste deeltjes had. Dat het geesteld is. En die deeltjes jouwen wij om als kwantiteiten. Want wij ontstrieren ook dat elke kwantiteit deelbaar is. Dus alle lichaams binnen uit zulke soorten atomen geesteld. Dit schreeuw David gelezen in section 12. Of in elk geval voor section 12. Want toen versteert hij, 21 jaar oud. Hij was een jonge jongen en dat idee hoe die atomen is toch revolutionair. En hij zei, wat wij, wat dan ook, een stien, een blom, een stukje hout pakken en we dealen het en we dealen het en verder. Dan op een gegeven moment dan houden we hele lietse stukjes oor. Dat binnen atomen. On David dachten de meesten dat het altijd maar trok in koe. Dat wie oneindig dachten zij. Dat dachten zij omdat God oneindig is. Daarom wat het kerken echt een zinstonder van deze ideeën. Hoe dat correct zit, hoop ik te ontdekken in de komende tijd. Dat weet ik nog net correct, maar er zijn oren die mij daarbij helpen kunnen. Professor Dr. Christophe Luthi, je hebt je opleiding gehad in Amerika. Je bent zelf afkomstig uit Zwitserland. En toch ben je een expert op David Goliath. Wat boeit je zo in deze jonge filosoof? Ja, ik woon natuurlijk nu in Nederland. Dus de afstand is minder groot dan eerder. Ik werkte toen op mijn proefschrift. En dan had ik het te maken met denkers die probeerden Aristoteles te vervangen met heel nieuwe, uiteenlopende ideeën. En Goliath was een van die toch meest originele denkers aan het begin van de 17e eeuw. En niemand wist zo goed wie die man was. Want wij hadden alleen maar 2 boeken die waren postuum verschenen. En toen ik ontdekte dat die man een theologiestudent was die op 21-jarige leeftijd was overleden, ja, dan was mijn nieuwsgierigheid geprikt. David die hier een maat, een studiemaat. En die studiemaat die schreeuwt echt een boekje. Een volle liedse boekje als het boek van David. Dat is dit Tjuke-boek. Maar in dat liedse boekje doet hij wel wat bijzonders. Want het wie gewoon in die tijd dat mensen geen naam neemden. Dus als je in een koe of in een citeren wil, dan zei je dat net. Maar die maat van David die doet het wel. Die had achterom had hij een brief onder lezen schreeuwen en daarin neemt er de jonge David van Goorlen, mijn goeie vriend, die dwande is mijn wichtig werk. En dat wichtig werk, dat weten wij, maar dit boek wezen, dat David zijn filosofie in uiteindelijk zet. David kwam in Frencher om te studeren. In section 6 doet hij nog maar 15 jaar oud wie. Dat is jong, maar net heel jong in die tijd. Hij kwam hier in een stad die verdeeld wie in 2 kampen.
De universiteit aan de ene kant en de staat aan de andere kant. En dat kwam ter uiting in de kerken, op Snijn. Met al je lietse dingetjes. Waar mocht als eerste de kerken in? Waar mocht de dominee in hoorn Jan? Waar mocht als eerste opstaan? Voor u is het alweer net zo wichtig. Maar aan het begin van de 17e eeuw wie dat alweer uitings van een machtsstrijd. Waar wie de baas in de kerken? Wie dat de mensen van de staat of van de universiteit? De universiteit verloren de staat Frenscher. Er kwam een staat in de staat. De meesten bij de universiteit hadden haar eigen rechters. Zij hoefden geen belasting te betalen. Zij winnen haar eigen baas einst. Ze kwamen ook uit heel Europa hier naartoe. Uit Frankrijk, uit Duitsland, zelfs heel uit Hongarije kwamen meesten in Frenscher te studeren. De professoren, dat waren rieke burgers. Die kregen geld genoeg om haar eigen wiekjes te bouwen. Zij kregen 17e eeuwse nijbouwwiekjes, waar alleen nog geleerde mensen werden. Zo'n wiekje lijkt hier. Een van de professors die hier een nieuw huis bouwen liet, wie Henricus de Veno. Dat is Latijn voor Henk van de Veen. Hij was professor in de filosofie en hij had een groot geheim. Hij had een ier in de gevangenis zitten in Rome op beschuldiging van ketterij door de Rooms-Katholieke Inquisitie. Maar hij was hier professor aan een protestantse universiteit. David kwam bij hem in huis te wonen. Waar weet wat voor spannende ideeën over de filosofie deze aparte man aan David leerd had. Die Veno heeft natuurlijk nooit thuis verteld dat hij in Rome in de gevangenis was gezeten. Hij had nooit kunnen worden benoemd tot hoogleraar aan de toch streng protestantse Universiteit van Franeker. Dus dat heeft hij nooit verteld. Wat hij zeker van de Veno heeft meegekregen is een gevoel dat het oude systeem het niet deed. Dat men de filosofie moest hervormen op basis van theologische opvattingen, maar ook van een nieuwe Italiaanse natuurkunde. Dat zien wij wel terug in de hoorcolleges van de Veno, want sommige dat zijn zogenoemde disputaties overgebleven. En dan kun je zien dat hij toch naar een reeks Italiaanse natuurkundigen verwijst. Dr. Leen Spruit in Rome, jij doet daar onderzoek. Kun je daar wat over vertellen? Wat voor onderzoek doe je daar? Ja, ik werk al sinds 96 in het archief, in het vroegere historisch archief van de Inquisitie van de Index van Verboden Boeken. En doe ik onderzoek naar de relatie tussen katholieke kerk en moderne wetenschap. Wat is dat precies, de Index van Verboden Boeken? Dat is een institutie die is... Dat is een lijst van verboden boeken die al bestaat vanaf eind van de 16e eeuw. Oké. Die wordt uitgegeven door een congregatie, dus door een organisatie van de katholieke kerk. En daar werden in de boeken een lijst van boeken opgesteld die verboden waren voor katholieke lezers. In dit archief bent u iemand tegengekomen die voor mijn onderzoek naar David Golleus nogal belangrijk is. Kunt u daar iets over vertellen? Ja, dat is dus de Friese filosoof Henricus de Veno. Hij zou waarschijnlijk in de tijd gewoon Henk van Veen of Henk van der Veen geheten hebben. Maar hij tekent in ieder geval zijn officieel document als Henricus de Veno. En die heb ik aangetroffen in een aantal inquisitiedocumenten. Hij was beschuldigd van ketterij en aangegeven bij de Romeinse Inquisitie in juni 1597. En hij wordt ook gearresteerd. Ontmoet hij nog bijzondere mensen in de gevangenis? Want hij zit daar met andere ketters, neem ik aan, met spannende ideeën, revolutionaire gedachten. Dat is dus heel bijzonder. Het zijn de jaren waarin de beroemde Italiaanse renaissancefilosoof Giordano Bruno daar gevangen zit. En ja, gezien het kleine aantal gevangenen, dat schommelt zo tussen de 15 en 20, kan hij die dus tegengekomen zijn. Zij waren met z'n 12. En Giordano Bruno, dat is nu heel interessant. Dat is dus een van die denkers geweest die op een heel radicale manier niet alleen maar de hele Aristotelische filosofie wou vervangen, maar zelf religieuze stellingen van de katholieke en de protestantse kerken. En die uiteindelijk op de brandstapel is beland van de Inquisitie.
Dus deze Bruno was een Italiaanse ketter die met de leermeester en huisgenoot van David Golleus in de gevangenis heeft gezeten. Precies. En het idee is dus dat daar een aantal van de belangrijke ideeën van David Golleus vandaan komen. Ze zijn allebei atomisten, dus ze geloven allebei, in tegenstelling tot Aristoteles, dat de materie uiteindelijk uit ondeelbare deeltjes bestaat. Dit is voor het eerst dat ik de universiteit van deze kant zien ken. In 1584 is de universiteit opgericht en vestigen in dit oude kleerstergebouw. Daar gaan altijd oude gebouwen omheen staan. En die ben afbrutsen, nieuwe gebouwen binnen deel zet. En nu gaan ze alles afbrutsen en kan elke nier het gebouw dat David op de universiteit zitten had, vanuit de dik gewoon zien. Hier boven zie je de bibliotheek van de Universiteit van Frenchie. Hier gaan alle studenten hun boeken lezen, de grote geleerde professoren. Ze kwamen hier al jaar voor hun kennis. Hier boven zie je de bibliotheek. Hieronder zie je de collegecel en de senaatskamer. Hier had David echt gestudeerd. Hier kreeg hij de colleges van zijn vernemende professors. En ja, er zitten nog van die hele oude dingen in. Zoals deze balken, ben voor een groot pad, komen die nog in de middeleeuwen, doet het gebouw bouwd is. Hierboven heb ik nog 2 lietse spiekertjes van. Die hebben platte koppen, dus die ben van lettertierd. Die kunnen net uit de middeleeuwen komen. En die matten vaak uit de zandje in de eeuw komen. Dus die ben gebruikt bij een verbouwing uit dezelfde tijd dat hij hier studeerde. Dit is de achterkant van het universiteitsgebouw. En hier kwam in hetzelfde jaar dat David in Frenchie aankwam een nieuwe botanische tuin. Het ging goed met de Universiteit van Frenchie. En het bleef altijd voor 200 jaar de tweede universiteit van Nederland. Aan het eind van de 18e eeuw sloeg dat om. En waar die positie oernam, terug Grijns. Toen kwam Napoleon en hij vond het al je vissen te duur. Hij wil een soort universiteiten sluiten, net alleen in Nederland, in heel Europa. En er moest een kaart maken worden tussen Grijns of Frenchie. Want 2 universiteiten in het noorden, dat wie te volle. En de keuze viel op Frenchie. Frenchie was dicht. Als het nog net zo west wie, hoe wie het je dan west? Dit wie het Cambridge van het noorden worden. Bij de universiteit kwamen net alleen nog geleerden naar Frenchie. Er kwamen ook een soort kroegen. Zoals achter mij, de Bocht van Guinée. Joerdijs, de oudste studentenkroeg van Nederland. De studenten die mochten daar graag smoken, vechten, soepen, gokken. En David, waar wit, hij ook. David kreeg wiskunde van Meetjes. Hij kreeg oude talen van Drusius. En dit, wie een maat van hem, doet hij studeren in Frenchie. Na een paar jaar wie hij je kleer. Hij is zijn studie filosofie dienen. En hij wil hegerop. Hij die een tweede studie, theologie. Dat kon hij hier van, maar dat die hij net.
Daarvoor ging hij naar Leiden, in Holland. Naar een grotere universiteit. Net per se beter, maar er zijn meer mensen en meer kansen. Doet David hier in section overkaan weer al een botanische tuin, een wetenschappelijke tuin. Die wie online trok Carolus Clusius, dat wie een kunde van zijn heid. Dat wie zelfs dezelfde man die onder zijn heid tulpenbolken stuurt hier. Daarom koel David uitkwam al tulpen. Bij Kluis denken een heleboel mensen aan een brandkast waar een paar kostbaarheden liggen. Maar u ziet, het is hier heel groot. Dan gaan we nu naar het album Amicorum van Papenbroek. Althans uit het bezit van Papenbroek. En Papenbroek was een verzamelaar, een Amsterdamse koopman, die heel veel boeken en manuscripten aan de universiteitsbibliotheek heeft nagelaten. En zo'n album Amicorum, wat is dat precies? Een album Amicorum, dat is een boek, net als een poëziealbum tegenwoordig, waarin je je vrienden of familieleden hun bijdrage laat schrijven. Kijk, Papenbroek bijna aan het einde van het alfabet. Dus dat is een beetje zoals meisjes op de basisschool elkaar gedichtjes schreven. Zo deden vroeger geleerde heren dat bij elkaar. Ja, of je vrienden of je relatiemedestudenten aan de universiteit, hoogleraren deden het ook. Hier is het door u gevraagde boekje. En een raadpleger die altijd eventjes zonder een kussentje, wat ik net al zei. Ik ben ontzettend nieuwsgierig nou, want ik vind het echt heel spannend. In dit boekje maakt een ondertekening staan van Us David. En daarin, ja, nou het is Latijn, dus ik mag het eerst maar vinden, want ik mag net vol beloven. Dus staan hier al je namen van geleerde personen. Dus de eigenaar van dit boekje wie een maat, zeg maar, van David, of een kunde van hem. En er staan hier Scaliger wordt neemt. Het is al je geleerd. En ze schreeuwen Latijn en Grieks en Hebreeuws, alles tronkoor. En ik maak echt even ziekje. Waar zit het? Waar had u David zijn inscriptie maken? Soms dan maakt ze tekeningen. Dat is weer prachtig, hè? Ja, hier is het. Maar wat echt bijzonder is wat hij hier onderonder geschreven had. Daar staat in het Latijn dat de wierheid, die moet altijd voen worden. En je moet zijn leraar aanvallen, als is het zijn slimste vijand. Maar nooit wat leeuwen, maar altijd op zoek, waar is de weerheid? Dat is zijn streven. En dat past vanzelf bij deze jonge onderzoeker, deze jonge filosoof, op zoek naar ideeën. En hier in Leiden had hij die vaak gevonden. Hij had zijn in elk geval hier opgeschreven. Van der Linden, Perizonius, Voorda. Er zijn een heel soort professors die het eerst in Frencher doseerd hebben en later naar Leiden gingen. Leiden wil graag de beste docenten hebben en die kochten ze voort. Uiteindelijk zit je meer geld en daardoor binnen je meer faciliteiten. Dat maakt dat hier de discipline echt wat strikter wie. De professors die winnen wat minder vrij om te leren wat ze willen. Het voornaamste voorbeeld is dat van Arminius. Arminius wie wat een vrije theoloog. Hij heeft wat meer ruimte in zijn theologie. En zijn tegenstander hier op de universiteit wie Gomarus. Die wie heel strikt, super orthodox. En die kregen ruzie, echt hudde laaien. David wie een aanhanger van deze Arminius. Die wie dus wat een vrijere denker.
toen hij hier kwam in Leiden, kwam hij voortdurend in dat kamp. De mensen om hem heen, dat waren al hier Arminianen. Wij weten heel veel over Nederland, het Nederlandse denken in de tweede helft van de 17e eeuw. Maar wat wij vaak een beetje vergeten zijn de dwalingen en de worstelingen, het lijden, het ongemak van de eerste 2 decennia. Waar Nederland nog niet zijn onafhankelijkheid had bereikt. En waar heel vaak om heel kleine theologische en filosofische stellingen bijna burgeroorlogen konden ontstaan. En dat leidt ons inderdaad tot die hele Arminiaanse crisis en waarschijnlijk de poging van Gorleus om zijn boeken te schrijven om partij te nemen voor de Arminianen. Vandaag de dag kennen wij de heel grote denkers. Dus als wij aan de 17e eeuw denken, noemen wij dan Francis Bacon in Engeland, Descartes, Spinoza, Leibniz, zo 4 of 5 grote denkers. Maar het landschap is natuurlijk nooit zo simpel. Je hebt niet de grote denkers in een woestijn staan, maar je hebt al die wat kleinere denkers. En ik zou nooit willen beweren dat Gorleus een van de grootste denkers is geweest. Hij was voor zijn leeftijd ongelooflijk getalenteerd. Ik denk trouwens ook dat had hij langer mogen leven, dat hij een van de grote denkers zou zijn geworden. Met een rijper werk. Maar je hebt al die zogenoemde voorgangers heb je eigenlijk nodig om tot die grote syntheses te komen. De Mariaplaats in Utrecht. Hier is David in 1591 binnen, in januari. Maar 2 weken nadat hij en mem je trouwt binnen. Het is historisch een echte toevalligheid dat 20, 30 jaar na David zijn filosofie hier echt trobrutsen is. Dat wie onder de domtoer in de Universiteit van Utrecht, daar wie de grote Franse geleerde René Descartes, die leert een man zijn filosofie verdedigen. En een van de bouwstenen van die filosofie wie atomisme. En dat atomisme van die Descartes, dat liep heel bot op de ideeën van David Gorleus. In de jaren 36 waren toch aanhangers van de Franse filosoof René Descartes een filosofisch debat uitvochten op deze universiteit. Zij broeken daarvoor de ideeën van David Gorleus, dat de wereld uit lietse atoom bestond. Uiteindelijk werd op de universiteit verbinden om nog langer op de manier van Descartes te discussiëren. Buiten de universiteit woon Descartes. Maar die overwinning was zo groot dat alle ideeën van Descartes aan hem tachtskreun zijn. Dus mensen vergeten dat sommige bouwstenen van andere filosofen afkomstig zijn. Zei ik maar de ideeën van David. Alleen nog een paar specialisten op de wereld wisten nog dat hij betocht dat de wereld uit atoom bestond.